Er is één statenlid in Zeeland dat nooit komt opdagen bij commissievergaderingen. Ja, het is diep teleurstellend dat er geen vertegenwoordiging is geweest bij commissievergaderingen. Het betekent dat je niet bijdraagt aan het onderling debat en dus minder invloed hebt op de besluitvorming. En verder in deze uitzending. Hoe veilig is de kustmarathon? En waarom de Vries niet in Amerika bokst? Goedenavond. Forum voor Democratie is de grote afwezige als het gaat om het bijwonen van commissievergaderingen van provinciale staten in Zeeland. Dat blijkt uit onderzoek van Omroep Zeeland. Statenlid Martin Bos is niet één keer aanwezig geweest. 5 keer per maand vergadert provinciale staten normaal gesproken. 4 keer van die vergaderingen zijn zogenoemde commissievergaderingen. Daarin worden dingen besproken waar later weer beslissingen over worden genomen in de provinciale statenvergaderingen. Feitelijk wordt het voorbereidend werk in commissievergaderingen gedaan. En eigenlijk moet je constateren dat het meeste van het politieke debat daar al plaatsvindt. Als je invloed wil uitoefenen, dan ben je bij de commissievergadering. Omroep Zeeland bekeek de aanwezigheid van statenleden tijdens 38 commissievergaderingen. En stelde vast dat de vertegenwoordiging van Forum voor Democratie geen enkele keer aanwezig was. Ik ben in mijn eentje, dus dat betekent dat het heel lastig is om bij 4 commissievergaderingen altijd aanwezig te kunnen zijn. Het tweede wat speelt is dat andere partijen vinden het vaak lastig om voor voorstellen vanuit Forum voor Democratie om daarin mee te stemmen. D66 heeft ook maar 1 zetel in de Staten. Statenlid Wouter Versluis is een van de braafste jongetjes van de klas, want hij was 31 van de 38 vergaderingen aanwezig. Het is wel zo dat de commissie enorm belangrijk is en eigenlijk is het wel een beetje het hoogtepunt van alle politieke besluitvorming in de Staten van Zeeland. Ja. De 4 commissievergaderingen zijn verdeeld over 2 dagen. Grote fracties kunnen hun statenleden verdelen over de commissie, partijen met 1 zetel niet. Dat legt een behoorlijke druk op die statenleden. Maar je kunt je ook laten vervangen door een burgercommissielid. Forum doet daar niet aan mee. We hebben namelijk gezegd van commissievergaderingen, niet onbelangrijk, maar wij kunnen effectiever zijn op een andere manier. Dus hebben we er bewust voor gekozen om die commissievergaderingen in deze periode in beginsel over te slaan. Ja, ik denk dat dat toch een gemiste kans is voor alle mensen die op hem hebben gestemd. En kijk, je kunt natuurlijk ook wel eens niet komen, dat gebeurt iedereen. Je kunt misschien ook een werkbezoek plannen op die dag of je kunt op een andere manier toch invloed uitoefenen. Maar als je niet bij de commissievergaderingen bent, dan vind ik dat een gemiste kans om toch de idealen die jij voorstaat voor elkaar te krijgen. Naast Martin Bos is er nog 1 statenlid dat meer dan 10 keer afwezig wordt gemeld. De inmiddels opgestapte PVV'er Raymond de Roon, die nog wel Tweede Kamerlid is. Zijn reactie is dat hij vervangen werd door een burgercommissielid. Het is heel verstandig om met elkaar af te spreken dat burgercommissieleden bepaalde portefeuilles oppakken. Uiteindelijk is de verantwoordelijkheid er natuurlijk voor de statenleden zelf. Dat zijn de enigen die kunnen stemmen, dat is ook logisch. Dat zijn de rechtstreeks gekozen volksvertegenwoordigers. Dus dat betekent dat je er af en toe ook moet zijn. Een aantal partijen vroegen vorig jaar om meer burgercommissieleden dan die ene die nu is toegestaan. Maar een meerderheid heeft die wens naast zich neergelegd. Netbeheerder Stedin kondigt opnieuw een stroomstop af. Nu gaat het om een groot deel van Walcheren. De recreatiesector daar groeit zo hard en daarmee het stroomverbruik dat het stroomnet het niet meer aan kan. Het zogeheten middenspanningsstation in Grijpskerken is overbelast. Het is het tweede gebied in Zeeland waar Stedin een stroomstop afkondigt. Bedrijven in die regio's kunnen de komende jaren geen extra stroom meer krijgen. Stedin werkt ondertussen wel aan het uitbreiden van het net, maar dat duurt zeker 4 tot 5 jaar. Maak kennis met de Holte zeekomkommer, een nieuwe soort in Nederland, gespot voor de kust van Westkapelle. Het dier eet plankton, dat plukt hij uit het water met zijn tentakels en dan likt hij dat af. Vandaar dat de Franse naam, vertaald in het Nederlands, de grote witte vingerlikker is. Maar hier is voor de Holte zeekomkommer gekozen. Kickbokser Tian de Vries uit Borselen in de groene broek vecht volgende week niet in de Verenigde Staten. De Vries heeft zijn partij afgezegd omdat zijn coach Luc Verheijen het land niet inkomt.
Verheijen heeft aan zijn verleden als uitsmijter een strafblad overgehouden. En daarom werd een visumaanvraag al 2 keer geweigerd. Tweevoudig wereldkampioen De Vries heeft nu besloten niet zonder zijn coach te willen afreizen naar Amerika. En meer hierover lees je in de app en op de website. Het verhaal van zowel Tian De Vries als zijn coach Luc Verheijen, ook een Zeeuw trouwens. En hij neemt geen blad voor de mond. Ouderen die vallen, steeds vaker heeft dat fatale gevolgen. En dus is het belangrijk om te voorkomen dat ze vallen. In de hal van het ziekenhuis in Terneuzen stond daarom vandaag een informatiepunt. Bent u wel eens bang om te vallen? Ja, heel vaak. Ik heb ook een alarm thuis voor valpreventie, om te kunnen drukken als het misgaat. Je hebt zo een heup gebroken, hè? Dan ben je goed van het padje. Ja, daar doe je niks aan, hè? Ja, hij valt, dan val je op de grond. Het hoort bij het ouder worden, denk ik. Dat klopt, want uit onderzoek blijkt dat er in Nederland 19 doden per dag vallen door een valpartij. Een oorzaak daarvan is onder andere de coronaperiode. In corona zijn heel veel van die sportgroepen en beweeggroepen voor ouderen, dat was natuurlijk de kwetsbare groep voor de corona, allemaal stilgelegd. En vervolgens nooit meer opgestart. Dus de belangrijkste tip vandaag is het kweken van spiermassa. Is je spiermassa minder, heb je minder reserve om je balans goed te houden, is het risico dat je valt groter. Dus het allerbelangrijkste is dat mensen in beweging blijven. Ja, het kan u bijna niet ontgaan zijn. Vrijdag begint het Kustmarathonweekend, de 21ste editie. En de voorzitter is hier, Chris Simons. Welkom. Ja, welkom. Heeft u tijd om naar de studio te komen? Is het gekkenhuis op dit moment? Nou, dat valt nu nog mee. Dus inderdaad tijd om even naar de studio te komen. Nou is het organiseren van een evenement niet niks. En eigenlijk is het niet 1 evenement, maar zijn het 6 evenementen in 1. Is dat nog wel te doen? Ja, zo is het gegroeid. Dus je bent er ook als comité ben je eraan. Maar het is altijd wel even kijken of alles op tijd kan starten. Ja, wat is dan de grootste uitdaging? Dat wij om 5:30 met de ladies kunnen gaan starten. Ja, dat allereerste moment. En daarna gewoon met de leitrun die om 7:15 start. Ja. Dat is even het belangrijkste moment. Ja, dus als je eenmaal van start bent, dan gaat het wel. We praten er zo meteen verder over. Ja, eerst het weer, want dat is nou net iets waar je geen invloed op hebt. In 2009 zorgde de harde wind voor veel overlast tijdens de hardloopwedstrijd. Deelnemers werden bijna van het parcours geblazen op de Westkapelse Zeedijk. En vrijdags was er even sprake dat de tent bij de kerk in Zoutelande afgebroken moest worden. Twee jaar later waren de omstandigheden heel anders. Met temperaturen boven de 25 graden moesten deelnemers beschermd worden tegen de warmte. Ja, en kijk dan naar die Dam tot Damloop, 1,5 week geleden. Dat is stilgelegd. De hulpdiensten konden het aantal oververhitte hardlopers niet meer aan. Koelbaden, die zijn daar heel belangrijk geweest. Hebben waarschijnlijk levens gered, denkt de organisatie. Wat is nou jullie draaiboek daarvoor? Ons draaiboek is inderdaad heel veel water beschikbaar stellen op verschillende punten. En wij hebben ook mobiele wagens, die worden geleverd. Dus die kunnen we ook verplaatsen en die kunnen we vullen. En wat je ook zag, natuurlijk douches en dat soort dingen, daar zorgen we voor. Ja. En een goede organisatie van de EHBO, van het Rode Kruis, die toch zeker na die editie opgeschaald is. Ja, en is er dan ook een draaiboek voor alle scenario's? Want ik kan nog een heleboel vervelende situaties bedenken. Er zijn ook heel veel mensen op de been, sporters, maar ook publiek, allemaal op 1 eiland. Ja. Is er overal een draaiboek voor? Overal kan je nooit altijd zeggen, maar er wordt zeg maar in februari wordt er een risico ingeschat, zeg maar met alle mogelijke risico's. Van onweer, veel wind, warm weer. Maar ook een duinbrand of iets wat er in het finishgebied gebeurt. En die worden dan door alle disciplines, Rode Kruis, politie, brandweer, de GGD, worden dan bepaald wat daar dan zeg maar de onderdelen zijn die we moeten regelen. Willen we een goede evenement kunnen organiseren. Dus overal wordt over nagedacht en van tevoren beslist dan dit, dan dat. Ja, ja. En op zondag dan zijn er echt heel veel mensen. 5000 wandelaars alleen al. Heel veel publiek komt daarop af.
Is daar ook een evacuatieplan voor? Ja, uiteindelijk hebben we ook zeker voor het finishgebied, maar een onderdeel, net zoals een onweersbui, die komt soms heel lokaal binnen. Daar hebben we gewoon acties voor die we dan kunnen uitvoeren. Je kan je voorstellen, hoe krijg je al die mensen weg? Allemaal uit Zuid-Landen? Ja, daar zijn wegen voor die daar vrijgemaakt voor zijn. Dat mensen makkelijk weg kunnen. We hebben natuurlijk ook een grote boulevard waar mensen toch naar het strand en alles, mocht het in het finishgebied zijn, dat ze daar weg kunnen. Ja. Maar daarom hebben we ook bijvoorbeeld een eenrichtingsverkeer ingeschakeld. En vanaf 3 uur eigenlijk dat Zoutelanden voor motorverkeer afgesloten wordt. Ja. Dus er is echt wel over nagedacht. Ja. Niks wordt aan het lot overgelaten. Zoveel mogelijk niet. En is dat ook veranderd in de afgelopen jaren? Is dat strenger geworden? Hoe... Ja, met het aantal evenementen wat je extra organiseert en de druk met de toeschouwers en de deelnemers, groeien daarin. En met dat groeien wil zeggen dat dan ook de veiligheidsorganisatie die erachter zit, die zit in de brandweerkazerne in Zoutelanden, die ook meegroeit. Dus iedereen kan bij ieder onderdeel veilig meedoen en iedereen kan veilig komen kijken. Ja, maar laten we één ding zeggen. Iedereen is ook verantwoordelijk voor zijn eigen veiligheid. Of jij deelnemer bent of bezoeker. Die eigen veiligheid, goed kijken wat je eigen risico's zijn en wat je kan en wat je niet kan. Dat is ook heel belangrijk. Hou dat goed in de gaten. Duidelijk, dank u wel dat u er was. Ja. Ja, regenachtig was het vandaag. Veel bewolking en een stevige wind, maar die nam in de loop van de middag wat af. Het werd 14 à 15 graden. Morgen, vooral aan het begin van de dag, nog kans op wat regen. Daarna klaart het op en dan zijn we die regen, als het goed is, even kwijt. Ja, en daar zal de organisatie van de Kustmarathon minstens even blij mee zijn als u. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.